Het heeft even geduurd, maar de bewolking die boven Nederland aanwezig was, is inmiddels opgelost en weggetrokken. De afgelopen uren zagen we het van het noorden uit steeds verder opklaren en bewolking komt voorlopig ook niet dichterbij. De modellen maken er het volgende van. Een hoge drukgebied in onze omgeving en bewolking is niet aan de orde. Laat staan neerslag. Het blijft voorlopig droog. Prachtig lenteweer dus, maar dat betekent wel dat we relatief koude nachten hebben. Voor vanavond laat temperatuur een daling zien tot een graad of 8 à 9. Het blijft helder en er blijft ook nog wel een windje staan. In de nacht neemt de wind in het binnenland verder af en koelt het verder af naar 1 tot 3 graden. Misschien dat het aan de grond net aan een graadje gaat vriezen... en verder hebben we te maken met wat nevel hier en daar. Waarschijnlijk komt het niet tot mist. Morgenochtend al heel snel de zon en het blijft dan zonnig overdag. Met temperaturen die oplopen naar 14 tot 16 graden. Ik denk wel dat het in het Waddengebied net weer eventjes wat kouder is... met een temperatuur maximaal van een graad of 11. En dat heeft alles te maken met die noordoostenwind... die nog altijd over koud water komt aanwaaien. In het binnenland is de wind oostelijk. Voor de dagen die volgen hebben we nog zon op donderdag vrijwel geen wind en aangename temperaturen van 14 tot maar liefst 17 graden. Het weerbeeld gaat vrijdag om: dan draait de wind naar het westen. Komt er in de loop van de dag meer bewolking en zien we de temperatuur al minder hoog uitpakken. Op zaterdag doen we het met een maximale 10 graden, een heel stevige noordwestenwind daarbij. Het trekt regen over, daarna een paar buien met misschien nog een klein beetje zon. En de wisselvalligheid blijft de dagen daarna wel. Hoewel begin volgende week het even aan de droge kant is. Temperaturen liggen aan de lage kant. Althans, als je het vergelijkt met de afgelopen dagen. Want 10 tot 13 graden is toch echt redelijk normaal voor de tijd van het jaar. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl.